Verbjustering alom in de Westereen en omkrieten en bij uitveerverzwargers. Arune Vreed waard onder een uitveert een loodset van het Sjerkhof in het dorp Meinam. De dragers zien een jelloeren voordat het afski op het hof plakvinesoe, een loodsbox en een headsetmicrofoon pleetst. Maar doet de stoet op het hof onkwam wie alles verdwoen. Ik had het in al die tijd had ik dit nog nooit meemaken. Een geluidsinstallatie had soms wel 4 roeren op mijn hoofd staan. Stiert direct nog toen we er kwamen. En nou is gewoon in een tijdsbestekje van een jaar maximaal 3 kwartier is het voort. En dat verwacht is helemaal net. Ja, je hoopt je natuurlijk dat het weer omkomt, maar hoe groot acht je die kans? Nou, ik hier op Facebook zetten van diegene die het op mij om had, breng het alsjeblieft voor manje weer om. Heel uiterlijk manje. Maar nee, helaas, het is net gebeurd. Nee, en ik hier nooit dacht toen ik het op Facebook zette dat er zoveel reacties op komen. Zo. Ik denk, ik plaats het even gewoon voor mijn gevoel van, maar misschien wat mij maken ha. En nou is het bijna 1600 keer deeld. En als de reacties ik lees, ja, het brengt een hele prutte teweeg. Want ja, het is iets, er wordt stijl bij een uitvaart. En dat is eigenlijk wat laatste waar je aan denken, toch? Voor de uitvaartverzorger is het nog een groot rietsel wat de installatie mijn naam had. Op camerabeelden bin wel meesken te zien, maar ek die beelden jou geen 100% uitsluitsel. De begraafplaats had je geen camera's en eigenlijk maakt dat ook net hoeven. Maar de omjouwing hier, ja, de meesten die hier in de omjouwing wel camera's. Dus ik kan natuurlijk wel beeld van het verkeer wat er op een wij waren per wie. Maar dat jouwt ook geen garage van, dat diegene, bij wijze van. Dus ja, waar had die geluidsinstallatie is eigenlijk de vraag. Ja, waar betekent het om met mij te nemen? Dat kan ik beter zeggen.